blakkamang naar de zogenaamde Ingi. Met dat zogenaamd wat blakkamang aan de Juneng. Blakkamang kondre ne basta. Blakkamang produceer wat zoet ne basta. Dus aan de Juneng na wat bijnaam de mekario. De mekario na wat kleur. Maar als je look you anu en je vergelijkt met wat bruin kleur, je ziet dat in bruin, in op blakka. Je begrijpt toch? Dus daarom met dat zogenaamde blakkaman en dat zogenaamde Ingi. Wat een woord toe Ingi betekent slaaf. That's right. Slaaf betekent. Dus dat nog kan de je echte neem. Dat nog kan de aanneem voor je pa. Zo je moet kiezen vanaf het begin. Aanneem zou je kiezen vanaf het begin. Bij de Jacob. En dan ook kijk je aan dat hij komt met Israël. Dat naar je panning. Dus je echte neem aan op blakkaman. Je naar Israël. That's right. Dat naar je echte neem. Maar dan maar figi aan gedachten dat boeren uit je verstand. Die dan met je trouwen slaaf. Dan maar tegen je dat nou. Je aan de kunta kente. Je naar Lobi. Dan maar dat nou. Je aan de Israël. Je naar Weinerman. Je naar Van Redveld. Je naar Van Axel. You know, Allah sorry boy in de Israël. En dan mag take you name en dan mag take you country drap in Israël no. En dan mag vet in de Palestijnen terwijl a ground all of no of the two. Bring it out. Na udu ground. That's right. Fetji. Je begrijpt zelfs ça. Lees het al eens Abi. Dat boek Hosea hoofdstuk 4 vers 6. De beviging met people puru because de makeri koni. Omdat afvallig voor kado bancher koni. Afvallig voor kado no sakmoro sumana de kado. Afvallig voor kado ne begrijp dat in een sekse na een man die de trouw na een man. Dat na een bloko sandrape. Want die heeft dan maar aan mij oppo. Aan mij te kwatra vrouw. Dan nou je krijgt, dan je batak manengere na dagu. Maar dan je verkiezen aan dagu dati. Nou je go oppo je voeten ge aan dagu dati. Lees het al lees. Dat boek Hosea hoofdstuk 4 vers 6. De beviging met people puru because de makeri koni. Omdat afvallen voor gado man keer koni. Gado tak de man fitu puru. Nou wat trouwens sososani. Nou una wat derde rangsburger in Suriname. Per you collect eerst. De Ingi met de jalek eerst. De man de kwam derde rangsburger. De man kiest de Ingi kroon. De man kiest titel. De man win asani in het buitenland. Maar tanga nou. De man kiest de grot op de ning. A plaka man go in katibo. De man wordt je grond. Uno kiest no enkele grond. De trafvolle kom. De man komt in Vijkare Maka. Zo'n arbeid bij elkaar contractarbeid. En de man dat kiest grond wel. De tanga nou. Je hebt die vet die grond. Omdat sang, kan dat ook zo op sang en je blaka man naar Ingi? De beviging met people puru. Kan dat ook de man op figi je puru. Je hebt op een stamoro. Lazy. De beviging met people puru because de makeri koni. Omdat de man keer koni. Is dat zo dat koni? Koni dat je hoort de Komanderi kado. Lees even snel. Geef koni even. Malachi 2 vers 7. Konsori sana koni. Gado Taki, a people for Gado, mancher koni. Sana koni sa ye mancheri. Aki sana koni. Dat boek over Malaki, hoofdstuk 2 vers 7. Because de mo voor Buba, voor de priester moest Hori sabi. De priester, pastor Chuni, pastor Disi, pastor Taki. Sana mamo voor moest Hori. Because de mo voor Buba, voor de priester moest Hori sabi. A moest hor koni. Lazy. En de summa moest soepu dat wet voor een mofo. Koni of sabi na te hoorde wet voor Gado. Te luka blaka man na Ingi. Na unu moro ne trouw na makandra. Luku de Hindustani, luku de Snezi, luku de Travolk de mij trouw. Wie zou mij doen de ogri buiten huwelijk de mij trouw? Je begrijpt zelfs sta. Maar blaka man na Ingi. Nou, we gaan samen wonen. Want een wet man leren dat samen wonen is gezond. Want we wonen samen, dan kan Chopo naar vrouw 2, vrouw 3, vrouw 4 en dan vrouw dan gaat hij niet niks. Want we hebben geen verantwoordelijkheid. Ik heb zelfs zo. We hebben geen verantwoordelijkheid. 16-jarig meisje en strip dan op bij pa. Het wordt toegestaan, want sang, die mag daten. En tegen mij wat je meisje en daten. Zo op staat als maar wat in dat donger naar een boy.
De moet doen de sani. Dan ook atjinak etjawa wa bere in een pakoso. A Bijbel taki. Na wa lummel. Na wa siki sani. Voor een meisje tja bere in een pakoso. Nog een beetje de pannen die na osso. Want mama en mofo en lolek watra. En terrorisera mij na osso. Amma en mofo golek wa uzi gong. Hey, absent taki. En ma hore mofo. En disrespect en disco en igi masra. Alla de tra vrouw en ab respect die de masra na osso. Ma plaka vrouw. Oh. Bring it out. No. Zullen gelijke rechten, omdat zogenaamd de wetman patine edit dat vrouwen en mannen gelijk. Vrouwen en mannen gelijk. PS schrijf je naar Bijbel dat vrouwen en mannen gelijk. Is op zang? Geef me even 1 Korinthe 11. Kom broko alleen dat direct. Bring it out. Kan het dat nooit dat umas mannen en mannen gelijk. En de bestaan, nou wat gender rommel, zal mij chatam grotapu. If umas mannen en mannen gelijk, dan zei de aan man moest gaan schermen vrouw te wat voerrij kon je also. Dan kan ze naar vrouw ook toe toch? Kost ze dan gewoon. Die osribi, je gaat beschermen. En hoe de gelijk. Je wordt gelijkheid, lees dat woord of karo. Maar de umas man vooral loopt dat de brief in karo. Maar de loopt dat woord of karo, ik kon naar doro. Lees hij. Dat boek 1 Korinthe hoofdstuk 11 vers 3. Come on. Maar miwani usabi dati, dat hede voor ibri mansuma de Christus. Christus na ede, voor de blakke man en de ingi man. Christus nou ede. Lees hij. En dat hede voor dat vrouw, en dat hede voor dat uma de dat man. Oh. De umas van de Lobi gaan staan disi. Lees dat wel lees hij. Miwa. No. En dat ede. En dat hede voor dat uma de dat man. Vrouw, jullie de gelijk naar een man. Wat een man naar je ede. That's right. Dus jullie kan er nooit gelijk naar een man. Wat kan het taki? Een man naar ede van vrouw. Je begrijpt ze even. Wat gaan we doen? Dus dan zei je Shicha. Je herkende Asanja. Je herkende Sipi. Je herkende Akatibo. Dan ga je Absami brada. Na een soort volk tap grond tapu. Absa na ala volk tu grond tapu. Of absa na one volk no more. You take me. Sa you sabi. Absa na de kop do eso. Wat ik moro makragi. Absa na de snezi. Ha? Absa na de snezi. Akatibo sabe shicha. Absa na de snezi ja of nee? Itak nee. Nou mij verstaan. Met taki. Al absa na de snezi dog. Absa na de Hindustani. Huh? Perhaps I'm going to head to stand me what she has done. Tell me, can you more learn Saturday? Or thing up sana de Hindustani. Want voor sabi de Hindustani contract Israël in contract arbeid. Is dat een contract arbeid betekent? Terwijl man teken een contract en die hebben beide man. De man ben tevreden naar een apai en die beginnen hem al letten. Maar de man kiest bij. Hoe doe ik die contract in Katibo? Hoe kies bij? Hoe kies voor naar het dede? Dat hoe kies hij? Dus daarmee actie mijn brada. If Asansa we beschreven, ja, Psananga de Hindustani, ja of nee? Nee en op sa. Psananga de wetman mijn brada? Ja, de wetman met doen. Dus aan op Psananga de man. Bring it dus out. we beschreven, ja. We beschreven dat schrift in de Bijbel. Dat kan het Taki. En volk, zodat we arki en ook gaan naar Sandis, die met Sandis mee. Dus dat hebben we straks aan. Een blakke man naar Ingi, want op Sanga de Ingi ook toe. Een blakke man naar de Ingi, naar een volk voor cadeau. En de cadeau Taki, op Sanga de Wang, dat heel groot tapu. Ik kan je mee Daniel, kom sorry in de Bijbel, dat schrift. Dat op Sanga one people no more. Is dat zo'n schriftje mee op van nodig? 9:11. Daniel 9 vers 11. Abop Sanga one people no more. One no more. Dat betekent alles man nog gelijk. Want if alles man ben gelijk, zijn de alles man op zijn disi. Je begrijpt me brada? Want we zoeken gelijkheid altijd. En er bestaat. Gelijkheid met de grond tapu. Je begrijpt? Nee, Sarabi. Dat boek voor Daniel. Hoofdstuk 9 vers 11. Ja, Heer Israël broko je wet. Kada taki a volk van Israël.
De zogenaamde blakke mannen ingi, lezen. Ja, heri Israël broko je wet. De man broko de Komanderi kado. Want de Komanderi, na san zeggen doen nou, ik op een patra die man toch? Dat nou een Komanderi zeggen broko patra sabati. Heel Israël e broko de wet voor kado. Ja, mevrouw? Nou, mijn actie was aan voor. In dat vrouw? Je liep naar een vrouw? Oké, dus met andere woorden, in het troon naar een vrouw. Nou, Komanderi je broko het toalensi. Lees het toalensi. Dat boek of Daniel hoofdstuk 9 vers 11. Ja, heri Israël broko je wet. Jullie dat hier? Heel Israël e broko de wet voor kado. Moro furu, dus wat zij wakatja, ik ga woyo. Na soort vallen. A blaka mananga ingi. Dus, tapa sabat de de mag doen. Taki, zij sabaka. Ja, heri Israël ben broko je wet. Omdat de mij broko de wet voor kado, tanga de heeft de lezen. En ben go way, zodat die dan nog eens voor die jesi naar je stem. Lezen boek. Heri Israël broko je wet. En dan ben go way, zodat die dan nog ben abi voor die jesi naar je wet. Dus de kwe voor a wet voor kado, oma. De smaf kado, a plaka mananga ingi, kwe voor wet voor kado. Omdat de man hier kado moro. De be raak dat kado tegen de doe disi. Doe dati, no doe disi en doe disi. No go so, maar ook als zo. De uno be lobeng. Wat dan gaat die de uno lobeng? We doen zo vier is toe. Zat dit zo koin u ati, zo gaan u ati kring. U ati kring werkelijk. Ik denk, u ati no kan kring nooit. Kero tak u ati na morsu tot paki. Na morsu tori. Maar kero tak omdat u na ba erki u kwe. Lees no. Voor dat ene, Omdat u na ba erki kado. voor dat ene, dat vloeken be kanti na witapu. Fluku ka witapu. De man tak blaka man over vloek te vallen. De man tak omdat omdat inderdaad a fluku kado ka witapu. Lees het al lees aan. Voor dat ene, dat vloeken kan be kanti na witapu. Omdat u na ba erki kado a fluku kado kanti ka witapu. Isap zo bij abif toe, dat kunnen bij abif koin na fluku. Geef Deuteronomie 30, vers 15, 19 nog. Of naar 15, isap af van hoe, 19, 30, 19. Erke was naar oma. Zeg uw name, by the way, wat is uw naam? Huh? Julia? Oké, ik ben officer David. Zou we proberen voor doen? We proberen voor wiki afvallig voor UNO. 1, met de sabtak naar Israël. En 2, met de begreep. Kies af vrede kado en kenki de Libi Baka. Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Je begrijpt? Lees die Julia. Dat boek over Deuteronomium, hoofdstuk 30 vers 19. We bekari hemel na grondtapu voor voltooidi agentie o. Dit is een kado etakik, Moses etakja. Bekar hemel. Voor voltooidi agentie afvallig voor UNO. Lees die. Dat me beseti na ufesi libi na na dede. Kado set na ufesi, libi of dede. Zou je want verkiezen, missa? Je want verkiezen libi toch? Maar zal libi hou en bekonnen dadelijk. Lees die. Blessi na na fluku. Kado tak blessi na nga fluku. Dus libi na nga dede vertegenwoordig. Libi na blessi en dede na fluku. Dus toen ben dede zou kiezen tapu fluku. Je begrijpt missa? Maar lees een aantal fluku je nou. Geef de 28 vers 15. Kon lees wat to fluku. Dat je tegen me even een plakken maar naar ingi en met asanis mee. En if you make me, dat betekent dat una afvallig abrasan kado etakja. Nee, Sarabi. Deuteronomium, hoofdstuk 28 vers 15. Maar als dat passa zo, dat doet even you, no sa arki, na dat stem voor Masra Yukano. If you not arki na a sting voor kado, dus if you not arki de Komanderi kado, dat na sting. Nee, zie. Fushi en fudu ala heb Komanderi. Je ziet dat je takke, pushi en doe ala kado en Komanderi. Nee, zie. Dan ga je wet, Dan a wet voor kado. Nee, zie. dit is mijn Komanderi idee. Dan ala de fluku, sa kona yutapu. Tede e kwai tapu. A moment sa i verkiezen voor de hoorde Komanderi kado. Tede e kwai tapu. De vloek e kwai tapu.
Police wa flukugi, vers 16. Vers 16. Fluku sadena yu tapu, te yu sadena ini na foto. Tegen na foto, yo kies fluku ay tapu. Alchemista, suma di in de ghetto, Fusranang. Bring it out. Zot volk moro voeren in na ghetto. De nengere nanga de ingi toch? De ingi de rappe ook toe. De seipsa, fluku sa koi tapu, tegen na foto. Suma de na andere zee, een maatschappelijk ladder in na foto. If you look at the volk Israël, suma de onder zee. De igi na de plakaman. Je begrijpt? Dus fluku bij tapu tegen na foto. Lees het. En fluku sadena yu tapu, te yu dena ini da gro. En de swaf uno, staat daar pointy. De ma upgrown, na omen go to, na omen oli, na omen san iedereen. De ma gaan niet ver. De man gaat niet ver, want de man kiest nog een aandeel met tapu. Juist daarbij besluit nou, dat de boot jack ground, full landbouw. Lees het al lezen. Fluku sadena yu tapu, te yu dena ini da foto. Tegen die na foto, je kiest fluku. Zijn die na foto, omdat galotak mo fluku you ala principe go. Omdat je nog een arki. Utranga yesi. Je begrijpt ze saoma? Lees het. Fluku sadena yu tapu, te yu dena ini da foto. En fluku sadena yu tapu, te yu dena ini da gro. Aki was Sanjano, there's no way that weekly. Ja toch? Aki is opzetten met dat weekly. Lees kom maar vara. Lees kom. Oh manchi. Oh, vers 17. You manchi. Dus a shopping bag say abi. Lees het. Yu monkey nanga yu maxim. En you Maxine, if je hebt wat opslagruimte naar Osso. Lees het. Sade onder fluku. Op de andere vloeken, man. En op next in wat hij naar money buying. In Maxine naar Osso lege. Alle de trafolek lijnen naar zand in de Osso. De man kan lip 3 voor me. Zodat bij was zijn naar winkri. Maar you, na 3 voor lees je wat ik heb naar winkri. Je hebt aksaman van de mekaar baga. De aksaman wat je spelen. No, a winkri. Soms ze aksaman wat je spelen toch? Je borgu. Na borgu we borgu. Na borgu libi we libi. Bring it out. Yu monkey na yu maxim. Kada tak you manchi. Asasere pot de sasere bay. Nanga a Maxine, a opslagruimte naar Osso. Sade onder fluku. Onder fluku en op next in. Lees het. Da fruit for your skin. A fruit of your skin. Sade onder fluku. Sade onder fluku. De chisa we kiezen. Dit 16-jarige. 11 jaar, 100 de laatst toch? De poerberen. Dat na fluku in a fruit of your skin. We poerberen moro ala volk Israël. Wat dan? We make it change zonder wat padden aanwezig. We make it change zodat we trouw. We make it change zodat we stem af. Dat we de nanga wan lemmel. Want man staan er ook al elimine man osso eten. Je begrijpt toch? Jullie. Dus kan het ook de onder een vloeku. Omdat une doe awanif kado. Arki jagona vers 48 lo. Men begon in euro, wat van? Want in een euro, we gaan bij Sani toch? Die de na sabat de missa. Dus nou, want de vloeken ik kom tegen brokken de Komanderi kado toch? Oké, want de Komanderi kado, dat in een bij Santa a sabat de. In een bestadi. Dat van je naam, ik ben abi bij este, Julia. Ateno bende, maar tot de week, we gaan release a week of niet? Une go release a winkri. Omelisa we go a winkri. One lazy. Okay, that in a one lazy say go, dan bij die Sabbat ook toe. Die Asatra day ook toe. Je begrijpt? Hoe de maar op zondag, maar oké, dat is ook al goed. Op zondag ook toe. Maar zo brok a Komanderi kado, hoe aan doen Sani. Ja toch? Sorry in kerkie. Oh! Bring it out. Let's know. Ik go in kerkie. Sana. Je go naar kerkie toch? Je loopt kado dus. Oké. Sana lobi kado. Ga je loopt kado missa. Ze zeggen God is liefde. Ze zeggen, ja. God is liefde. Oké. Dan ga je loopt kado. Dat is niet niks zetten. Dan mijn familie loopt kado eten. Ja. Kalau kata ala fasi. Ga je loopt kado dan? Give me one passie. Yele no. Man to opo. Take opo. Di I opo. De takado tangi. Oké, wat is shade? Oké, mooi.
Maar dus dan begi toch? Maar arki was dus fosikotoro, mo meki taki. Maar fosikotoro, arki was aan even. Give me Johannes 9:31. Wat ik op een maand dat je go begi kikado grantani. Arki was aan no. Arki sa gado otak abrasangati. Lees abi. Da buku voor Johannes, hoofdstuk 9 vers 31. No, we sabi, This is the New Testament. Lees het wel lees. no, we sabi that the gado no arki na dem sondu suma. Gado taki, te je beji en you de is sondu ane arki. Lees Bring het it wel out. lees. No, we sabi that the gado no arki na dem sondu suma. Dus te je sondu, gado ne arki you begi. Dus te je op een maand te. Dat je gado grantani you a new day. Maar in de plan voor go broko a some new day sa gado jeyu. Gado ne arki a begi dati. Bring it Lees out. het wel lees. No, we sabi that the gado no arki na dem sondu suma. Ano miskriving, maar dan gewoon lezen en lezen. Toch Julia? Na lezen en lezen. Oké, dus dat dan moet lezen toch lezen. En over Julia? Da buku Johannes, hoofdstuk 9 vers 31. No, we sabi that the gado no arki na dem sondu suma. Lees go door. Maar efu anyone suma am begi gado If you are begging gado and do hem wani and you do a wani for gado, na hem as a arki. dan pas gado en arki. Sana wani gado. Kom je even. Moet je snel. Dan je het go door. Moet je even snel. Sana wani gado. Give me Psalm 40. Dat Psalm 40? Yes, sir. Give me even. Dan kan dit dat no arki sondu No, gado. Mensen kan genezen. No, maar gado taken net aan het doen. No. Isap suma e porisma libi. Suma kirisma. Iri kita nang libri. Suma itu dan. Bring it out. If you kuno. Ah. If you na want spin na want sondu. Yeah, if you sondo. En misa utake misa begging mate en le aksi pardon so mi denk gado. Okay, maar alki missa. Te aksi par alki bu. If you aksi pardon for your sondo, maar je go baka in a same sondo. No, alki na. If you go by sani, gado put in a water tak na sondo. There's no aksi gado pardon, maar je van plan voor go by toch. Dat you know aksi gado vergevenis toch. You know de true na gado na leye. That's right. Je begrijpt? Je begrijpt nou dat ik bedoel. Dus natuurlijk, if you actie gaat op pardon, you zonde, want un alamantja is ube zonde, toch? Oké, u actie gaat op pardon. Maar die actie gaat op pardon, u stop na nga asandati. No of the manja e by sant op Sabbath day. That's right. No of the manja over waar je pong in de osso. En kibri in de camera. Dan ben je first speaker, dan ben je checken waar je pong stond boom. Want dat sang, omdat dat wordt op Taki, waar man dan mag weer waar je pong. Precies zo gaat het ook toe, een vrouw mag weer broeken. Je bent dat niet? Je bent sabi. Dus nou, dat fijn je ook aan gado, go actie pardon, die was aan no sabi. Dus wat man moest leren you, wat man moest onderwijs you. That's right. No? Oké, en daarom, de profeet en knap naar zijn passie, we bari met de sma arki en verstand, sa gado en taki. Want in de kerkie, de man leert you dat asan de fout, dat je weer man broek op straat. In de kerkie, de man leert de sma, dat je ook sexy, dat aan onszelf gado. Sexy, na die massa in je osso. Tap strati, in weer netjes. That's right. Je begrijpt oma? Maar de kerk in de leert dus van de sabati. Dus dat de profeet abif kona strati, dat we lazy, sa kade en taki. And I know adena you, if you're arki, of if you're Libanese say, they can't kade one tagu. You want kade one tagu? Kade ano one tagu. Dus je abif arki kade toch? Oké, dus koos je sana wanneer kade no missa. Lazy. Da buku Psalm, hoofdstuk 40 vers 9. Me lobby for do you wani. Me love if do you want. This is a David. I love Chief Gado. Sama tak. Me lobby for do you wani. David tak me love if do you want. Oh mi gado. Yeah, you work then a enemy hati. Dus tell me love Gado and me want do a one if Gado. I work for Gado must say me ati. You ati na you first tongue in a Bible. Dus tell one if Gado. I work for Gado the you first tongue. Dan pas je do a one if Gado. En Gado tak in Johannes 9:31. De man zei doe mi wani. De man zei hoor de Komanderi me in de ati in de verstand. Naar de one dat mo arki.
Dus daar meteen is zo net. If you go by, maar dat je op een maand dat je begint, kan je bij Arki afbegin dat hij. Omdat toch iemand heeft van plan voor broko a Komanderi kado. Maar dan nou kan ik je wat genade dat je niet naar uno en dan weer sorry dat nou een fout zijn zij bij doen. En zij heeft van plan voor doen het. Kom lees abra abruko even, want die best sabi. Dan kom lezen, kom sorry. Kom sorry even. Kim Deuteronomie 22 vers 5. Wat aan you waren, aan de umas van zijn psa, dan nou sabi. En if they sabi, dan nou een arki. Maar you love kado. And if you love kado, you arki kado. Lees abi. Dat boek voor Deuteronomie hoofdstuk 22 vers 5. Wa oma no musu weri crossi disi de maisuma crossi. Kalo tak wa uma sma no mag wel crossi sa no maningre crossi. In a Bijbel in Exodus 28 God schreef dat a bruku no man sma crossi. Ik ga van iedereen dat no man no schreef pas schreef. Maar jij no. In Exodus 28 schreef dat a man ewer bruku. Lees dat abi het wel eens van de top. Wa oma no sa weri crossi disi de mansuma crossi. En wa man no sa weri crossi disi de wa oma. Daarom is het no de man jij daar also en we wat kote de mij staan vers spiegel. Hoe ne doen omdat sang a woord of God dat aan mag. Dus precies zo van mij mag weer maar koto, jullie mag weer sang. Wat broeko. Dat begrijp? Dus sang je moest weer oma. Wa japon of wat koto. Dat nou werd voor kado. En tegen loop kado, dat je doet al wanneer kado. Also, give me Johannes 14 vers 15 even. Give me Johannes 14 vers 15. En laatste one jullie. Want if you go by, lees zo nu. Lees het wel eens nu. Dat boek voor Johannes hoofdstuk 14 vers 15. Lees het. Efoe Lobi mi. If you love Jezus Christus, Efoe Lobi mi. Hori mi Komanderi. je moest horen de Komanderi Christus. En de Komanderi Christus naar de Komanderi kado. Want in Johannes 12, Christus Taki, minotak niks voor misrevi, maar alles aan sami heeft mi pa. Dus een patje de Komanderi. Dus je hebt gehoord de Komanderi voor Suma. A pa. Je begrijpt? Dus if Nation is men leading by example.